Hoe kijken jullie vooruit naar 2024? Ja, een beetje hetzelfde zoals we 2023 achter ons laten. We gaan er weer met frisse moed tegenaan. En we zijn volop bezig in de voorbereidingen. Het seizoen ziet er goed uit. En we gaan er weer iets heel moois van maken. Wat was 2023 voor een jaar? Heel chaotisch voor mij. Zeg maar, heel veel nieuwe dingen die op mijn pad kwamen. Heel verschillend. Op zowel werkgebied als persoonlijk vlak. Heel veel nieuwe dingen meegemaakt. Maar wel heel veel leuke ervaringen opgedaan. Dus ja, heel positief overal. Ja. Een heel innoverend jaar, ja. Ja, waarom? Ik ben werkzaam bij het AZC in Zwijkhuizen. Dus ik heb te maken met de mensen die gevlucht zijn voor oorlog en geweld. Een prachtige baan, doe ik met heel veel plezier en overgave. Maar ja, je weet ook ontwikkelingen in Nederland. En ja, ik zeg altijd, kom eens een week meewerken. Dan weet je precies van de hoed en de rand ook waarom mensen gevlucht zijn. Ja, heel wisselvallig. Omdat er zoveel dingen gebeuren allemaal. Ja, dus, ja, in de hele wereld allemaal verschillende overstromingen, bosbranden, vulkaanuitbarstingen, maar ook oorlogen. Met name natuurlijk Oekraïne. Hoe kijken jullie naar 2024? Wat gaat het jaar brengen? Nog meer wisselvalligheden. Ja, nog veel meer natuurgeweld. Zoals nou die overstroming ook. Dat zal alleen maar toenemen over de hele wereld, denk ik. Dus ik denk dat de opschuddingen veel erger gaan worden. 2024, dat is het jaar dat Beekdalen 5 jaar bestaat. En wij roepen dus ook heel Beekdalen op om activiteiten samen te organiseren. Daarvoor hebben we ook stapelgek op Beekdalen, een subsidieverordening geregeld. Waarin we zeg maar, kernen met elkaar proberen te laten samensmelten, dingen te laten doen. En ik merk nu al achter me, daar staan heel veel verenigingen die pakken dat enthousiast op. Dus ik heb heel veel vertrouwen erin dat het in 2024 goed gaat plaatsvinden. 5 jaar Beekdalen. Zit er dan nog uitdagingen in voor de gemeente komend jaar? Jazeker. Als je ziet, we zijn bezig met de kern Schinveld stevig aan te pakken. Daar zijn we de subsidies voor bij elkaar aan het halen om daar ook stappen in te zetten. Datzelfde zijn we in Nut aan het doen. We zijn bezig als grote plattelandsgemeente om ook beweging te krijgen in de plattelandsontwikkeling in Zuid-Limburg. Je ziet bijvoorbeeld stikstof is en blijft een groot probleem. En daar moeten we samen oplossingen voor zoeken. Als je ziet wat dat doet met onze inwoners, met onze boeren in onze gemeenschappen, is het eigenlijk schandalig dat het Rijk daar geen oplossingen voor vindt. Nou, wij als eerste overheid, eerste contact met die burger zijn daar heel stevig aan de slag met onze ambtenaren om daar oplossingen voor te verzinnen. U heeft er wel zin in? We hebben er altijd zin in. En hoe kijken jullie dan vooruit op 2024? Oh, laatst Beekdalen, hè. Dus gaan we vooruit. Hè. Ja, daar heeft iedereen het over, dat leeft hier echt hè? Ja. Gelukkig wel, dus het begint langzaam vormen te krijgen. Dus, Hoe leeft u daar naartoe? Ja, we hebben heel veel vergaderingen gehad de laatste 3 weken. Hè. Dus, en komt het goed? ja, dat komt goed. Dat moet goed komen. Hè. Gaat 2024 een stabieler jaar worden? Ik denk voor de vluchtelingenproblematiek niet. Ik denk dat dat een hele uitdaging zal zijn. Maar het is wel wat de burgemeester net in zijn toespraak zegt. In Beekdalen doet iedereen ertoe. Kijk, ik kan niet de wereld veranderen, dat gaat niet. Maar je kunt wel in je eigen omgeving kijken, wat kan ik wel veranderen. Dat OLS, dat gaat nog wel een hoogtepunt worden hè? Ja, dat hoop ik wel. Ja, het zal een knaller worden dit jaar. En dat gaat zeker wel dit jaar stevig benadrukken. Dat is ook het gespreksonderwerp tussen iedereen hier hè? Ja, je ziet met de hoeden oplopen en de kleren aan. Dus ja, iedereen is daar helemaal gek op. En iedereen heeft er heel veel zin in, denk ik. Ja. Je moet wel flink aan de bak als schutterij hè? We zullen wel flink aan de bak moeten, maar we zijn met 9 schutterijen en dat moet lukken. Dat gaat lukken. Dat komt helemaal goed. Een heel mooi jaar als 2024 hetzelfde is als 2023. Dan zeg ik alleen maar chapeau. Mooi. Is er ook nog positief nieuws? Positief. Ja, de liefde voor elkaar en met name voor je naasten, je buren. Dat is het allerbelangrijkste. Hebben jullie nog een nieuwjaarswens voor de kijkers thuis?
heel veel gezondheid en heel veel vriendschap onderling en een beetje meer tolerantie naar elkaar toe.